Goeiedag. Yo. Nou, we hebben er net eentje proberen te vervoeren. En hij was denk ik gecrashed. Het stond niet linksbovenin. Maar hij is één keertje geprobeerd terug in de stad te komen, zeg maar. En is gelijk weer eruit gegaan. Ik ga even kijken. Is de ID toevallig? Ja, die even kijken hoor. Het was 4728. 4728, moment. Ja, maar vanavond hebben we champagne, papi. Het lijkt erop dat hij niet meer terug gaat komen. Nou ja, het is ook al langer dan 5 minuten geleden, dus. Ik ga even kijken. Ik hou me even in de gaten. Jullie mogen gewoon verder, want ik heb niet het idee dat hij teruggekomen is. Dat is goed. Ik heb ook eventueel het op clip staan dat hij uit de auto is gevallen, zeg maar. Ja, precies. Dus, maar, ja? Nou ja, op zich heb ik die niet echt nodig. Ik zie jou aan de log hoe wat, dus kom goed. Oké, dan zou ik dat even door kunnen geven, want anders moet ik ook ergens een signalering opzetten, snap je? Nou, ik denk dat je sowieso alles simulerend op moet zetten, want ik zie namelijk dat hij namelijk om 20:53 exit heeft, zeg maar. Omdat dat hij wat heeft? Dan heeft hij een exit gedaan, dus dan is hij gewoon afgesloten. Oh, zie je wel? Dat kreeg je ook meestal als je echt crasht, je dat ook linksbovenin staan. Ja, Of daarom. dan. Hij is er wel uit, dus zet maar gewoon een signalering op zijn naam. Ja, dat is goed. Hij heeft net toevallig al een warm gehad, dus ik ga even kijken wat er gebeurt. Ja, dat is goed. Oké, okay, thanks. Hey, dank u. Joe, boy.